op Curaçao, meneer Knops. Ja, er is over gesproken in de Rijksministraat. We hebben zojuist op basis van een voorstel wat ik in de Rijksministraat heb neergelegd, besloten om een algemene maatregel van bestuur af te kondigen. Die het mogelijk maakt voor de gouverneur om een statenlid wat nu geen toegang kan krijgen tot de staten, omdat er geen quorum is, omdat een deel van de staten toegang van nieuwe statenleden blokkeert, dat de gouverneur die mogelijkheid krijgt om in dit geval dat te doen. Waarom hebben we dat besloten? Het is een proportionele maatregel wat ons betreft, omdat in dit geval willens en wetens door een deel van het parlement de democratie buitenspel wordt gezet. Het wordt door een deel van het parlement onmogelijk gemaakt om dat de staten van Curaçao als staten kunnen functioneren. Dat betekent dat er geen wetgeving kan worden vastgesteld en dat feitelijk daarmee ook geweld wordt aangedaan, niet alleen aan de staatsinrichting van Curaçao, maar ook aan het statuut, waarin een autonoom land moet kunnen regeren met een regering en een parlement. Het gaat hier niet over een inhoudelijk verschil van mening over iets. Dat is in het verleden natuurlijk wel eens geweest bij algemene maatregelen van bestuur. Hier gaat het echt om het feit dat het parlement niet meer kan functioneren. En dan moet je ingrijpen. Waarom? Omdat als deze situatie zich zou continueren, dan kan het zijn dat tot 11 mei de staten nooit meer bij elkaar kunnen komen. Terwijl er op hetzelfde moment heel veel wetgeving ligt te wachten, die behandeld moet worden in het parlement, die ook raakt aan de afspraken die wij gemaakt hebben met Curaçao, bijvoorbeeld over de landspakketten. Ja. En op het moment dat die wetten daar niet behandeld kunnen worden, kan er ook geen liquiditeitssteun komen. Dan kan Curaçao dus niet voldoen aan de verplichtingen en de afspraken die gemaakt zijn. Dus het is een hele ernstige situatie. Het is ook antidemocratisch wat er hier gebeurt. Ja. Dat is ook niet toelaatbaar en dat is de reden dat we dit besloten hebben. Op basis van goed bestuur is het dan? Dan gaat het over het goed bestuur. Ja, het ontbreken daarvan, het onmogelijk maken van het functioneren van de parlementaire democratie. Het parlement is niet bij machten door de opstelling van een aantal leden van het parlement om als parlement te functioneren. En daarmee is dat antidemocratisch, omdat de stem van de minderheid in dit geval niet gehoord wordt en nieuwe leden die krachtens gewoon de landsbesluiten normaal toegang zouden moeten krijgen tot de staten, dat die geen toegang krijgen. In zo'n situatie moet je dan niet. Wat is de stap die dan gevolgd wordt? Want normaal bij het ingrijpen is er een soort redres situatie, maar nu is het op verzoek van de gouverneur of de regering, denk ik? De gouverneur heeft een ambtsbericht gestuurd aan de koning via mij. En in het ambtsbericht zet zij uiteen wat de redenen zijn om dit verzoek te doen. En heeft helemaal gelijk. Normaal zou je natuurlijk kijken van kan het hersteld worden. Nou, de staten zijn nu een aantal keren bijeengeroepen en telkens was er geen quorum waardoor er niet vergaderd kon worden. Er is natuurlijk een eerdere rechtszaak geweest waarbij de rechter heeft uitgesproken van het is niet aan de rechter om in parlementaire zaken uitspraken te doen. Dan blijft er weinig meer over als het parlement zelf er niet in slaagt om dit probleem, deze impasse te doorbreken. Dan moet er dus kennelijk ingegrepen worden. En ik doe dat met enige reserve, omdat ik vind dat je zou dat alleen in een uiterste situatie moeten doen. Maar het is onacceptabel, de woorden zijn grote woorden, maar het is onacceptabel dat de parlementaire democratie van Curaçao tot 11 mei niet zou kunnen functioneren. En misschien zelfs wel langer, want als het huidige parlement, die ook de nieuwe leden moet toelaten, die na de verkiezingen zijn gekozen, dezelfde modus operandi zou volgen, dan zou het nog wel veel langer kunnen doen. Ja. Dat is in deze tijd van crisis is dat onverantwoord. Ja, wel een beetje een buffet van onvermogen, meneer Begina, dat het niet intern kan worden opgelost. Nee, het is, laat ik zo zeggen, zoals de minister-president dat ook zich geuit heeft. We schamen ons dat dit zo opgelost moest worden. Ja. We schamen ons. We staan hier echt met schaamte. Ja. Ik ging ervan uit dus dat wij gewoon een normaal, democratisch functionerend land zijn. Dus dit soort ingrepen niet nodig hebben. Ja. Maar met schaamte sta ik hier. Ja. Dat is niet iets wat je aanneemt. Maar er was geen andere mogelijkheid om het op een andere manier op te lossen, nog een keer. Als je nog een keer, op een gegeven moment houdt het op. Ja. En dat heeft de gouverneur ook vastgesteld. Ja. Dus dat er voldoende is gedaan om tot een oplossing te komen. En het is haar niet gelukt. Ja. Het is niemand gelukt. Dus op een gegeven moment moet je wel een keertje. En ik sta hier compleet achter. Dat is ook zo namens de minister-president, kan ik zeggen. We schamen ons dat dit zo had moeten gebeuren, maar we staan er wel achter. Ja. Hoe kijkt u in het algemeen, want ik denk dat u weer naar binnen moet, maar hoe kijkt u in het algemeen terug of niet terug, maar naar de voortgang van de landspakketten, de uitvoering van de landspakketten? Op zich de samenwerking met Curaçao, met de regering van Curaçao, ook de ambtelijke organisaties, die loopt goed. Maar u weet, er is ook wetgeving nodig
als onderdeel van die voorwaarden, Ja. om wetten aan te passen, maatregelen, daar heb je natuurlijk in de parlementaire democratie niet alleen de regering voor nodig, maar ook het parlement. Ja. Ja, en daarom vind ik het buitengewoon ongelukkig, maar dat is een bijna eufemistisch uitgedrukt, dat juist in deze tijd, waarin er een crisis is, dat een deel van het parlement het andere deel monddood maakt, want dat is wat er gebeurt. Dat is geen democratie. Het statuut is ook ooit in het leven geroepen om te waarborgen dat de democratie kan plaatsvinden, dat Curaçao als land, als parlementaire democratie kan functioneren. Dus ik vind het heel spijtig dat we dit moeten doen, Ja. maar ik zie echt geen andere mogelijkheid. En mijn signaal zou ook zijn naar al diegenen die deze praktijk in stand houden, kijk nu eens in de spiegel als u spreekt over democratie, als u het heeft over autonomie, neem dan ook de verantwoordelijkheid. En gedraag je als een volwassen landgroep, gedraag je als een volwassen parlementariër die de grondwet, het statuut, respecteert en daarna handelt. En niet antidemocratisch. Het is ongelooflijk dat je dus niet meer toestaat dat er gedebatteerd kan worden. Dat is juist de kracht van democratie. Je mag het ook oneens zijn. Maar dat je dus gewoon een soort veto uitspreekt waardoor het parlement niet meer kan functioneren. Dat is ongehoord. En daarom rest er maar één maatregel. Dat is dit. U bent heel fel, hoor ik. Ja, omdat ik ben van het ministerie van Binnenlandse Zaken, wij zijn de hoeder van de rechtsstaat. Ja. En wij leven in een democratie, zowel hier in Nederland als in Curaçao. En als degenen die door het volk gekozen zijn om de verantwoordelijkheid te dragen om die democratie vorm te geven, falen in hetgeen wat ze moeten doen, dan moet er uiteindelijk dus een mechanisme zijn die dat corrigeert. En de rechter heeft aangegeven dat de rechter zich niet bevoegd acht in eerste instantie om over parlementaire zaken gerechtelijke uitspraken te doen. Nou, dan is het dus aan de koninkrijksregering, in dit geval op verzoek van de gouverneur van Curaçao, om daar een standpunt over in te nemen. En ik vind, als wij in dit geval zouden hebben gezegd, nou ja, het is misschien gevoelig, want er zijn verkiezingen en laten we het maar niet doen, dan hebben we in geen enkel volgend geval recht van spreken. Want dit raakt echt de kern van democratie. En nogmaals, ik heb het woord nog nooit eerder gebruikt in mijn ambtsperiode, antidemocratisch, maar het gedrag van deze statenleden is antidemocratisch. En ik zou elke burger van Curaçao willen vragen om goed na te denken, ook bij de komende verkiezingen, of je wil stemmen op een partij die antidemocratisch is, of een partij die de democratie respecteert. Oké, nou dank u wel. Dank u wel. Ja. Oké. Super. Zo, Ja.